is vandaag vrijdag 23 oktober. En dat is de dag dat er officieel sprake is van een epidemie van de Mexicaanse griep. Ik heb vorig jaar voor het eerst zo'n prik genomen en niks gekregen, dus kan het iedereen aanraden. Nou ja, maar je verstand, man. Het is gewoon bangmakerij. Heb ik daar ook al verstand van? Ja, je hebt je boek over geschreven. Eerst naar de oorlog, de Tweede Wereldoorlog. Zondag begint die 9-delige documentaire bij de NPS. Das Volk ist er gekettet an seinen Boden, ist er gekettet an seine Heimat, ist er gebunden an die Lebensmöglichkeiten seines Staates, der Nation. Ik ken hem eigenlijk alleen als een wild orerende halve gek. En als je een groter stuk van deze speech ziet, dan zie je dat hij ook... dan begrijp je wat beter waarom hij zo'n enorme invloed op de gewone Duitser had. Die hem overigens natuurlijk niet zag. Daarna gaat hij dus vertellen dat dit allemaal niet volkseigen is. Dat het niet bij het Duitse volk hoort en dus verwerpelijk is en buiten de gemeenschap zou moeten worden geplaatst, wat hij uiteindelijk ook gaat doen. Op zijn onderduikadres probeert een jongen van 16 jaar, Mosje Flinker, de wereld te begrijpen waarin hij is terechtgekomen. Het is alsof je in een grote zaal bent waar een heleboel mensen vrolijk aan het dansen zijn en plezier hebben en een klein groepje stil in een hoekje zit. En van tijd tot tijd worden er van dat kleine groepje een paar mensen opgehaald, naar een ander vertrek gevoerd en gewurgd. Het lijkt wel alsof op 10 mei heel Nederland een schriftje tevoorschijn haalde en begon te schrijven. Er zijn er vele duizenden, lang niet alles. Vele duizenden dagboeken. Lang niet alles is gelezen en in kaart gebracht. Er komen nog steeds fascinerende dagboeken tevoorschijn. Michiel Mulder is raadslid voor de Partij van de Arbeid hier in Amsterdam. U wint zich op over een interview dat Emiel Ratelband heeft gegeven. Het goedkeuren van homofilie toont aan hoezeer we naar de verkeerde kant toeschuiven, zegt u. Homofilie is een afwijking. Andersgeaarden zijn ingenesteld in de maatschappij. Homoseks is gewoon een verslaving. Nou ja, dat soort dingen. Fantastisch. Wat is uw grootste ergernis? Mijn grootste ergernis is ergernis is eigenlijk een zorg. Dat we het dus normaal gaan vinden dat mensen dit soort dingen zeggen. En dat er dus discriminatie plaatsvindt waar we niet tegen optreden als rechtsstaat. Want het is heel belangrijk in de rechtsstaat dat iedereen zichzelf kan zijn. Emancipatie, dat homo's gewoon hand in hand kunnen lopen. Ja. En wij moeten allemaal aan het klimaat bijdragen. En mijn stelling is, de vrijheid die je hebt is even groot als de verantwoordelijkheid die je hebt. Dus u, meneer Ratelband, heeft er ook een verantwoordelijkheid. En die verantwoordelijkheid heeft u met voeten getreden. Ja. Ik heb niet gezegd dat de homo's ziek zijn. Ik heb gezegd, homofilie is een afwijking. Maar u moet het juiste kader zien. En het juiste kader is dat in. Wij zijn op deze wereld gekomen om ons voort te planten. Een homo kan zich niet voortplanten. Onze hele maatschappij is gericht op geld. En als we kijken even naar de pensioenvoorziening of we kijken naar de AOW... dan moet het nageslacht voor ons zorgen. Nou, een homo kan zich niet voortplanten en is dus wat dat betreft abnormaal... want die kan er niet zorgen voor mij later als ik in de AOW zit. Mijn beste vrienden zijn homo's. Ja? Als ik even kijk naar Ajit Bakas is een van mijn beste vrienden. Die heeft er helemaal geen moeite mee dat ik zoiets zeg. Hij zegt, maar luister, ik heb mijn geaardheid. Ik ga met hem eten, ik ga met hem drinken. Ik ga met hem een hotelletje pakken. Het is toch linkersoep als het zo... Nee, niks geen linkersoep, want het is gewoon een beste vriend. We gaan praten over de reis die Kenneth Hardigijn gemaakt heeft naar Zuid-Afrika... om zich voor te bereiden op de rol in de musical. Er is ook een documentaire gemaakt over jouw reis naar Zuid-Afrika. Dat hij grootse gedachten had als hij tegen zo'n muur staarde of zo. Het moet wel dat hij daarmee bezig is geweest. Ik wil niet me laten gaan eigenlijk voor een man die geen familie van mij is of zo. Wat een aanstellerij, denk je dan. Ik wou me niet aanstellen. Maar ik heb gevochten als een leeuw. Echt. Emoties zijn er nu ook, geloof ik, hè? Ja, dat is niks aan te doen. Nee. Nee. Kun je die herkomst helemaal traceren van die emotie? Nee, behalve dat ik een zwarte man ben. Ik beken verraad tegen de staat. Ik beken. Maar ben ik schuldig aan het onrecht dat u begaat? Nou, het is toch een geweldige rol. En ik heb zo vaak in een theater gestaan, in een toneelstuk... dat ik ook meedeed
En niet de rol schilderen. Ja, dat je dacht, als ik ooit hier terug mag komen en dan de rol spelen. Ja. En dit is dan dubbel de rol. Maar ook jij hoor, Jeroen, en ook jij, Paul. Als je de cel inkomt, dan krijg je knikkende knieën. Dan gebeurt er iets met je. Ook meneer Ratelband. Nu ga je te ver. Ja. Maar wat gebeurt er dan precies met je? Je wordt nederig. Je wordt nederig. Het lied heet Makulawe. Wij denken dat dat iets is als onze eigen weg of zo? Of de goede weg? We gaan nu vechten, want de blanke mannen willen niet met ons onderhandelen. Ja? Dus we moeten vechten. Akafuni sithetha thethane